Hallo, Hi. Andrea. Hi. Ja, Klaas. en wie is dat? Jason. Wat heb je, Jason? Oh, Jason een beetje... Doe een beetje rond af en toe. ik ben zwaar. Nee, hij is al niet meer zo geel en groen en blauw als dat hij was. Maar ook dit was heel stom wat ik deed. En wat heb jij? Ja? Ja, een stabiele fractuur. Een stabiele fractuur. Ja, een stabiele fractuur. Oh, een instabiele. Ja, Maar dat was het, hè? was het. Dus dat klinkt als een moeilijke breuk. Ja, ze hebben het bot recht moeten zetten, was gebroken. Huh. Wat had je gedaan, Jason? Crossmotortje, klapband gehad. Oh. Hoe krijg je nou een klapband op een crossmotor? Weet ik zelf niet. Te hard opgepompt? Nee. Die tegels bij ons in de pad, die liggen altijd een beetje omhoog. Dus ik denk dat het daardoor komt. Oké. Hey Andrea, Ja. jij bent de moeder van Jason, maar ook Ja. de overbuurvrouw. Ja? Vertel even, waarom ging jij meteen naar de overbuurvrouw bellen zo van onderweg staat voor de deur? Ja, ik ben een beetje fan van jou. Serieus? Ik kijk je programma altijd. In 10 jaar hebben we dat nog Ja. nooit meegemaakt. Heb je slechte ogen, Andrea? Nee. Nee? Hé, maar wat leuk. Ja. Nee, ik vind die programma's gewoon helemaal leuk. Geweldig om te zien. Wat vind je er het leukste aan? Ja, waar jij overal komt, die plekjes, de verhalen van de mensen. Dan zien we een beetje wat van Limburg. En toch zei jij net, ik wil niet op tv. Ja, weet ik. Dat komt er nou ook allemaal. Ja. Maar vervolgens kom je hier gewoon binnenlopen. En dan, ja, Toch nieuwsgierig, hè? Ja, want wat denk jij dat de reden was waarom we bij deze mensen aanbelden? Ik denk vanwege de naam op het huis. Kijk, het is een kenner is dat, ja. Ja. Want je weet hoe dat gaat, hè? Ja. Wij rijden spontaan rond. Wij reden spontaan door deze Ja. straat. En toen zijn we een rondje gereden om nog eens een keer hier naartoe te komen. En ja, inderdaad, Klein Vassag. Nou, we hadden Ja. dus geen idee wat Klein Vassag is. Dat weten we nu. Maar wat is jouw verhaal? Ik heb niet echt een verhaal. Wel. Iedereen heeft een verhaal. Ben jij van Nieuwbergen? Ja, ik ben van Nieuwbergen. Oké. Woon hier al mijn hele leven. Ja. Met? Wie? Met het 2 jongens, 2 kinderen. Oké. Ja, de oudste is naar school en hij komt net thuis van school. En wanneer moet hij weer terug? Morgen. Oh, dus het is al Ja, die hebben bijna een weekend van jou. paasactiviteiten. Of heb je morgen vrij? Nee. Nee, want ik moet je om 12:30 ophalen. Ja. Oké, en die oudste, waar zit die op school? Tassisje school Nijmegen. Oké. Dus die Vierdejaars. Die gaat met de bus? Ja. Oké. Kan niet goed, zat alleen niet. Ze is bijna 17. Oh, ja, dat hoop ik dan toch. Hey, en hoe is de band met hun zo gegroeid? Ank zijn dochter, Angela. Wij 2 hebben elkaar met elkaar in de kleuterklas gezeten. Maar niet in de box. Nee. Nee, want Nee, zo leerden die 2 elkaar Nee, kennen. Ja. Toen kende ik eigenlijk Andrea nog niet. Die woonde natuurlijk een stukje verder in het dorp. Ja. En dan moet je elkaar toevallig op school treffen of zo. Dan, Ja. Maar dat contact kwam later. En toen Ja. ze hier kwam wonen, ja. Al helemaal, hè? Loop je bij elkaar deur plat. Ja, maar hoe leuk is dat? Om Gezellig. goede buren te hebben? Gezellig. Elke morgen koffie. Puur als een verre vriend, hè? Ja. En ze gaan in de zomer een paar maanden weg. Ja? Doe ik altijd op het huisje passen. Oh, Ja. Ja. Plantjes water geven. Kijken dat de boel hier heel blijft. en wat En onkruidwieden. onkruidwieden? Ja, Ja. af en toe. Maar we zorgen wel dat het een beetje schoon is Dat voor ze de netjes netjes. blijven als ze thuis komen. Ja. Ja. Dus Ja. jullie hebben elkaar leren kennen dus via jullie dochter, hè? Dat Ja. klikte Ja. goed. En Jullie speelden eigenlijk toch nooit samen, hè? Nee, Niet van het zwemmen. nee, meestal op school. Zwemmen? Nee, zwemmen niet. Nee, Andrea zwemmen. Nee. Je kunt niet Nee. zwemmen. Oh jawel, dat is de beste. Maar geen wedstrijd zwemmen. Nee.
Dus dat was, ja. En Ja. waar wonen jullie dochters nu? Mijn dochter woont in Hent, In Hent. maar Ja. werkt in Afferden. En jullie hebben nog een zoon, hè? We hebben een zoon die woont in Afferden. Oké. En die heeft een groot badje op de schuur staan. Badje? Badje, ja. Ja, die heet zo. Had hij ooit gekregen. Oh, En hij heet Bart. lust die bruine bonen? Dat weet ik eigenlijk Oh. volgens mij niet. En hij bidt er ook niet voor. Kijk. Ja, Maar het ging niet over het lusten, hè. nee. En En moest er bidden bidden. voor buitenboden. Ja, dat klopt. Ja. Dat klopt. Ja, heel Dat, goed. Jullie zijn nog echt wel vroeg opgestaan, hè? Ja. ja, het was er 7 uur uit. Hé, maar die dochter in Gent, Ja. hoe vaak zien jullie die? Elke week. Want die werkt in Afferden bij de osteopaat. Bij Teunissen. En die komt dan dinsdagsmorgens naar Nederland. Ja. En dan donderdagavond vertrekt ze weer. En in die tussentijd slaapt ze 2 nachten hier. Jee. Ja, gezellig. Huh? Zij heeft een onderdak. Hoe lang rij je erop? 2,5 uur. Oké. Nou, is de moeite, hè? Nou ja, u vindt dat niet erg, denk ik. Ja, zij niet. Ik hoef niet te rijden, hè? Nee, maar dat ze elke week over de vloer Ik is. vind het gezellig. Ja. Gezellig. Liefst allemaal in huis. Maar ja, de een heeft een gezinnetje en de ander het zus. Hé, en nu zijn jullie eigenlijk Gelderlanders. Ja, Waar komt dan die liefde voor Feyenoord vandaan? die heeft er altijd gezeten. Zo jong als ik was. Toen ben ik een keer met geleend geld naar Feyenoord Benfica geweest. De eerste keer in het stadion. Oh, geweldig. Was dat niet een historische wedstrijd ook? Volgens Die mij wel, wedstrijd ja. Feyenoord-Benfica. Ja, zo goed ben ik niet op de Nee, hoogte. Estudiantes was dat. Ah, oké. Met Joop van Dalen met zijn brilletje. Ja, ik ken alleen nog het brilletje van Rinus Israël, kan ik me herinneren. Ah, ja, die zal er ook wel een gehad hebben. Want Dat zou was u een moeten verdediger. weten. Dat Ja. is een verdediger. Ja, ijzeren Rinus En, toch? Die, hè? Ja, spijkerhard. Ja. Maar paste de mentaliteit van Feyenoord, wat is het, niet lullen maar poetsen? Ja, zoiets, hè? Past dat een beetje Geen bij... woorden, maar daden. Oh, geen woorden maar daden. Past dat een beetje bij... Ja. bij ja? Ja, dacht het wel. Ja, hè? Past wel een beetje, hè? Geen woorden, maar daden, hè? Heb jij iets met voetbal? Nee. Nee? Nee. Ik Ook ben met niet andere echt zo'n sporten? Einzelganger. Ook niet. Ja? Ja, want ik heb ook voorop glas en lood. Daar Feyenoord hangen. En toen kwam er een, die kwam zonnepanelen Ja, dat leggen. klopt. Hij zei, ja, ik ben wel voor Ajax. Ik zei, daar kom je er niet in. Maar Nee, maar hij hoeft ook alleen maar op het dak te zijn. toch hè? wel, Ja. hè? En Ja. hij hoeft verder niks. Maar dat was wel leuk. Dat had iemand voor mij gemaakt. En, Hey, en die dame die daar in het zonlicht danst, dat Ja. is ook glas en lood. dat is naturistenteken. Het naturistenteken. Ja. Jullie zijn naturisten. Ja, Oké. Overtuigd? ja. Maar geen nudist, hè. We lopen niet overal bloot, hè. Alleen op de camping. Er is ook een verschil. Ja, Naturist, nudist. Ja. Een nudist die loopt eigenlijk... Dat is met alle volken, hè. Je hebt altijd verschillen. Ja. En de een denkt die beter is dan de andere, dus... Ja. Maar dat wordt een beetje aangepraat, vind ik. Oké. Dus als u nudist was geweest, dan had het zomaar kunnen zijn dat u een nieuw blote niksie de deur opengemaakt had. Dat denk ik niet. Niet? Oké. Nee, wij zijn Ja, naturisten op de camping. Of op een plek waar het mag en Ja. kan. En dan... En als jullie maanden weggaan met de camper, dan is dat ook op een plek waar je... Ja. Dan gaan we naar Kroatië. En wat is de grote charme van naturisme? Vrij. Ja? Helemaal niks aan. Geen knellende kleding, geen... Je moet wel een handdoekje meenemen natuurlijk, want waar je gaat zitten moet je iets zonder leggen. Ja. Je gaat in je blootje naar bed, je staat in je blootje weer op. Ja. En, Je hebt geen wasmachine nodig? Ja, een klein beetje, want we gaan dan nog wel een keer Ja. eten, hè, dan moet je we gaan nog wel uit, Oh ja, buiten de deur eten. Oké. Dus, Ja, boodschappen doen en dergelijke. Ja. Maar het is geweldig. Ja. En je hebt heel veel ruimte over in de camper dan, denk ik. Nee, denk het niet. Nee? Maar er gaat steeds meer mee. We hebben zelfs al een aanhanger. Oh. Hè? Kun jij je dat voorstellen, André? Nee, want Nee? dat doe ik niet. Nee? Ook nooit geprobeerd? Nee, dat zou ik Oké. ook nooit doen. Aan jouw lijf geen Polonaise? Nee, echt niet. Moet ik niks van hebben. Hoe ver zitten we, Jon? We Ja. zetten op nog een minuutje. Nog een minuutje. Nog een Maar minuutje. dan kunnen we daar de soep eten. Of koffie.
Nou, koffie hebben we net gehad. Oh, en dan soep. Maar aspergesoep Ja. klinkt wel heel verleidelijk. Ja? Lekker, hè? Is die, kan ze goed... Ja. Ja? Oh, die kan goed koken? Ja, Eva is de beste kok hier. Echt waar? Ja. Oh, dus je zit niet alleen maar in je hoekje? Nee. Nee, Ik sta hij doet ook wel eens ook, in de keuken. af en toe nasi maken en dat is zijn specialiteit. Een nasi. Ja. Ik wil altijd die potjes proberen wat erin zit. En dan proeven. Ah, oké. Dus het is niet Ziet er zomaar goed Prima. Oké. gewoon een spek of je moet er iets speciaals van maken. Oké, jij experimenteert graag. Ja. Oké, Ja, nou dat gaan is altijd jullie... lekker. Altijd lekker. Nu gaan jullie liefst naar Kroatië. Ja. Jij past dan op het huis. Ja. Maar als jij nog op vakantie wil, waar ga jij dan naartoe? Ja, als ik ga, Ja? dan is Scheveningen. Favoriete plekje. Lekker aan het strand. Ja. En dan moet het wel goed weer zijn. Ja. Een beetje shoppen. Een beetje rondhangen. Dus een beetje drukte vind jij niet erg? Nee. Ik kan er goed mee omgaan. Vind ik ook gezellig.